Nou, als je binnenkomt ga je kijken waar kan ik naar buiten, waar kan ik mijn bestrijdingsmiddelen vinden als er iets misgaat. En een van die dingen is bijvoorbeeld een brandslangenhaspel. We kennen allemaal de brandblusser. Dit is een brandslangenhaspel. Waar kijken we dan naar? Is die bruikbaar? Is die gekeurd? En is die vrij? Dus kan ik als bezoeker... Deze is in orde, ja zeker. Nou, mooi, dan gaan we even kijken waar we inderdaad naar buiten kunnen als er brand ontstaat. Ja. Dan staan hier natuurlijk heel veel mensen. Waar moeten we dan op letten? Nou, als je als bezoeker binnenkomt ga je op één ding letten en dat is veelal groene bordjes. Groene bordjes, zoals je daar ziet hangen. Nu zie ik daar een hoop ladders staan en zo. Dat is toch niet echt voor een nooduitgang moet dat staan, toch? Nou, in de basis kijken wij, is die vluchtroute bereikbaar en is die ook over de breedte bereikbaar? Dit zijn inderdaad materialen die we liever niet daar hebben staan. Dus je zegt dadelijk tegen de ondernemer dat moet weg? Nou, we gaan met de ondernemer in gesprek, we leggen het belang uit dat die materialen daar weggaan. En dan geven we inderdaad mee, haal die middelen daar weg. Nou, we gaan even de route volgen, kijken of we ook buiten daadwerkelijk uitkomen. Ja. Trapje af. Als we dan naar buiten lopen, dan komen we uiteraard deuren tegen. Die deuren die kunnen naar binnen of naar buiten openen. Hier staat heel netjes trekken op. Hier staat nog een vluchtrouteaanduiding bij, dus ik weet zeker, ik moet deze deur pakken. Dus dit is allemaal in orde? Ja, dit is allemaal in orde. En dan komen we uiteindelijk dan bij de buitendeur. Ja, deze deur die leidt rechtstreeks naar buiten. Op het moment dat we die openmaken staan we op het plein.